Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat National Alliance de verkiezingen op Sint Maarten heeft gewonnen. Gisteren waren er parlementsverkiezingen op Sint Maarten voor de tweede keer dit jaar. De eerste waren op 11 januari. De regering die toen aantrad verloor op heel korte termijn al de meerderheid in het parlement en daarom waren er nieuwe verkiezingen nodig. Bij deze nieuwe verkiezingen heeft de National Alliance gewonnen met 2264 stemmen, maar de URSM van Luc Marcelina, de huidige premier, kreeg 2239 stemmen. Dat is 25 stemmen minder. En dat komt heel nauw. Daarnaast heeft ook de DP meer dan 2000 stemmen gehad. En is dus te zien dat er 7 partijen zijn verkozen in een parlement van 15 vertegenwoordigers. Dat er 3 partijen 3 stemmen hebben gekregen. De National Alliance heeft gewonnen, maar de huidige coalitie van Luc Marcelina, met daarin zijn partij, de URSM, de DP, de PFP en NOW, die heeft 1 zetel meer gekregen in totaal. Het is de vraag, of het is, op Sint Maarten wordt nu al gespeculeerd dat deze regering verder gaat, al dan niet met de partij NOW of met een andere partij, bijvoorbeeld SAM van Franklin Meijers. Daar zal meer bekend over worden. De National Alliance heeft dus weliswaar gewonnen, maar de kans dat ze in de nieuwe regering terechtkomen is niet zo heel groot, omdat de huidige coalitie met deze uitslag verder kan gaan. Er werd veel gepatrouilleerd gisteren. Er waren politieagenten uit Curaçao, Aruba en de BES-eilanden ook aanwezig. Er was streng toezicht, maar er zijn geen grote incidenten gemeld. En in die zin zijn het geslaagde verkiezingen. Er kwam 60% van de stemgerechtigden daadwerkelijk opdagen. Sylvania ontkent kwijtschelding. Dat was op Curaçao het grote nieuws hier. De komst van minister van Financiën Javier Sylvania in het parlement. Volgens parlementariërs heeft hij kwijtschelding toegestaan voor bijna 3 miljard gulden aan bedrijven op Curaçao. Daarover wilden ze hem aan de tand voelen. Maar Sylvania zei zelf dat er helemaal geen sprake is van kwijtschelding. De ontvanger past voor de jaren voor 2018 een saneringsbeleid toe, waarbij de focus nu gericht is op de inning van belastingsschulden van 2018 tot heden. Dus dat de mensen die nog een schuld hebben van 2017 of daarvoor geen belasting meer hoeven te betalen, is geen kwijtschelding, aldus Sylvania, maar beleid van de ontvanger. Zelf noemde hij het in een Facebookbericht wel kwijtschelding. Daar werden ook vragen over gesteld door de oppositie. Maar Sylvania herhaalde zijn standpunt. Er is geen sprake van kwijtschelding. Politie accepteert geen speakers op auto's en dat bleek afgelopen zondag. De politie heeft toen 2 auto's bij Caracas Bay in beslag genomen. Het gaat om voertuigen met speakers die bovenop de auto's worden geïnstalleerd. Dat zorgt voor heel veel geluidsoverlast en de politie zegt dat er daarom daadwerkelijk de auto's in beslag zijn genomen vanwege de overlast. Buurtbewoners ervaren de overlast ernstig. De auto's parkeren daar, mensen gaan gezellig met elkaar om, maar het geluid is veel te hard. Eigenaar heeft juiste papieren. Gisteren hadden we over een huis in Jan Louis, waarbij gezegd werd in de extra dat de bouw illegaal was, maar toch doorging. De eigenaar heeft nu aan de extra laten weten dat hij alle vergunningen heeft om te bouwen. Er staat inderdaad een bord op zijn huis in aanbouw waarop staat eigendom van de regering en dat de bouw moet stoppen. Maar volgens de eigenaar is dat een bord dat hij er kan afhalen of niet kan afhalen. Hij heeft alle papieren, dus hij maakt zich daar verder niet druk om. De huiseigenaar legt in de extra verder uit dat toen het bord op het huis werd geplaatst, hij de bouw heeft stopgezet. En nu hij aan alle voorwaarden heeft voldaan, is hij weer verder gaan bouwen. De Centrale Bank begint met een enquête. Die zijn gisteren begonnen met een enquête. En dat gaat over belangrijke economische sectoren op Curaçao. De enquêtes bevatten vragen over bedrijfsprestaties, de algemene economische situatie en de verwachtingen voor de toekomst.
Bedrijven in de industriële sector die zijn sinds gisteren op de verzendlijst van de centrale bank. Dat betekent dat ze een enquête krijgen in het Nederlands, Engels of papiaments. Er wordt verzocht voor 6 september daadwerkelijk te beantwoorden. Want met die informatie kan er beter worden gekeken wat de behoeften zijn van de economische sector op Curaçao en Sint Maarten. Ernstig auto-ongeluk, dat vond vanochtend plaats. Een voetganger is aangereden op de hoek tussen de Rooseveltweg en de Blanquiaweg. De man liep langs de kant van de straat en werd door een auto aangereden. U ziet op de beelden dat er een ambulance moest komen en dat de man met spoed naar het ziekenhuis is gebracht. Hoe het ongeluk precies heeft kunnen ontstaan is nog niet duidelijk, dat wordt onderzocht. Maar er is wel met haast gewerkt door het ambulancepersoneel, zoals u ziet. En er is een auto in de brand gevlogen. Dat gebeurde gisteren naast een fastfoodrestaurant aan de Dr. Maalweg. De auto stond er geparkeerd en er ontstond brand in de motor. Of dat te maken heeft met de hitte, waar we de afgelopen tijd veel mee te maken heeft. Of dat er een andere oorzaak is. Feit is dat er de afgelopen periode meerdere auto's in de brand zijn gevlogen. In dit geval moest de brandweer erbij aanwezig zijn om de brand te blussen. Er is gelukkig niemand gewond geraakt. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Er is vanuit het ziekenhuis op Curaçao, onder meer door het medisch stafbestuur, aandacht gevraagd voor een verontrustende situatie. Namelijk het feit dat er steeds minder specialisten kunnen worden aangenomen. Dat zorgt ervoor dat er langere wachtlijsten zijn en dat zorgt voor minder goede zorg voor de bevolking. Dat werd vorige week in een open brief gezegd. Aan het eind van de week werd dat gezegd. Wij spraken met 2 specialisten. De heer Sepp Teunissen, anesthesist. Hij was een van de ondertekenaars van de open brief aan de bevolking van Curaçao en aan plastic chirurg Vito Koeiers. Een van de kernpunten van de specialisten is dat de overheid eind van dit jaar een loonlandsbesluitnormering topinkomens wil invoeren voor specialisten verbonden aan het CMC. Dat betekent dat ze minder gaan verdienen. Dat betekent dat er nieuwe mensen minder snel zullen komen. De LNT is dus niet goed voor de zorg, zo legt Sepp Teunissen uit. Door deze LNT die nou gekomen is, gaat het ontzettend moeilijk worden om nog eens een keer mensen aan te trekken die kwalitatief goede artsen zijn. Je kunt ook altijd wel ergens, zoals ik nu heb gemerkt, we hebben een advertentie, vacature gezegd voor anesthesioloog. Ik krijg nu aanmeldingen uit Botswana, uit Oekraïne, uit dat soort landen die dus eigenlijk in grote problemen zitten en die dus eigenlijk denken van, weet je wat, ik ga maar op de boenen voor. Vanwege economische redenen. Vanwege inderdaad, dus ze zeggen hier, dat salaris is nog te doen, dus laat ik maar komen. Nu, dat wil niet zeggen dat ik een goede arts heb. De bevolking van Curaçao, één ding, de bevolking van Curaçao is een zieke bevolking. We hebben te maken met overgewicht, we hebben te maken met hypertensie, we hebben te maken met verhoogde bloeddruk, dus we hebben te maken met suikerziektes. Echt, het is een bom.
En dan moet je artsen hebben die dat kunnen aanpakken. En niet mensen die dus niet weten wat ze precies doen. Mensen met cardiale problemen. Iedere dag heb ik op het OK patiënten die een hartfunctie hebben waarbij 10% van het normale is. Maar ik moet daar narcose voor geven. Ik moet het allemaal, en ze overleven het allemaal, omdat wij een hele hoge standaard hebben. Maar die standaard gaat omlaag. Ja. Als ik straks geen mensen genoeg heb en mensen overwerkt raken, vermoeid raken omdat ze te veel diensten moeten draaien, achter elkaar door omdat er te weinig mensen zijn. Burn-out klachten, dat is allemaal niet goed. Nog voor de specialist, nog voor de patiënt die eigenlijk geholpen moet worden. En volgens plastisch chirurg Vito Koeiers is er momenteel sprake van elkaar de schuld geven van de situatie in plaats van samenwerken aan een oplossing. Hij betreurt dat en het zegt dat de overheid en de parlementariërs en de doktoren geen tijd moeten kwijtraken, geen tijd moeten verkwisten door elkaar de schuld te geven van de huidige situatie, maar naar oplossingen zoeken. Het gaat niet om schuldvraag, want dat betekent dus... Het gaat om de oplossing. Het gaat om een oplossing. Het interesseert me niet wiens schuld het is, want ik weet dat de schuld al 40 jaar bestaat. Ja. Dus iedereen, inclusief deze minister, heeft schuld eraan. Alle politici daarvoor ook. Want dit is gewoon iets dat je al eerder had kunnen oplossen. We hoeven niet zo lang terug te kijken. Sint-Elisabeth Hospitaal had precies dezelfde dingen. Ja. Ging ook met zoveel miljoen dicht op het moment dat het CMC opende. Met zoveel miljoen schuld. Ja, Ja. meer dan 100 miljoen schuld. En dat betekent dus dat je niet een structurele oplossing kiest in je beleid. En dat komt omdat er te veel politiek wordt gedaan. Er wordt politiek bedreven met de gezondheid. Dat moet je niet doen. Je moet met elkaar afspreken. Jongens, wat gaan we voor de komende 5 jaar afspreken als gezondheidsbeleid? Als gezondheidszorgbeleid voor zowel de preventie als de eerste, de tweede lijn en de derde lijn. Wat willen we voor onze bevolking? Wat voor type dokters willen we hebben? Hoeveel hebben we nodig? Waar gaan we wel of niet het geld naartoe insteken? Wat doen we met medicatie? Wat doen we met uitzendingen? Wat doen we met samenwerkingen met andere landen? En dan heb je beleid voor de langere termijn, waardoor je dus niet steeds elke 4 jaar, afhankelijk of de overheid blijft zitten, het kabinet, elke 4 jaar gaan we opnieuw het wiel uitvinden. Dat is toch gewoon waanzin? En dan gaan we naar Venezuela, want een oliespil, dus een olievervuiling al daar, lijkt geen gevolgen te hebben voor de ABC-eilanden. Het gaat om het olielek bij raffinaderij El Palito in Venezuela, dat geen impact heeft op Aruba, Curaçao en Bonaire. Dat meldde de Crisis Management Organization, CMO, gisteren op Aruba. Na een recent incident bij de raffinaderij kwam er olie terecht in de Bahia Morocoy. En CMO heeft in samenwerking met de havenmeesters van Curaçao, Bonaire en Rijkswaterstaat de situatie in de gaten gehouden. De huidige modellen laten geen indicatie zien van impact op de ABC-eilanden. Toch blijft het team waakzaam en wordt de situatie continu gemonitord. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.